nu als eerste spreker Jos Thijs. Jos is actief op Binnenstaten-Generaal, maar in veel andere gremia ook. Heeft ook in de gemeenteraad gezeten op een bepaald moment, dus hij kent de klappen van de zweep van verschillende vakken. En hij gaat even stilstaan bij de periode, het begin van Staten-Generaal, vlak ervoor en vlak ervoor. Waarschijnlijk hadden wij daar echt goede wij om alles laten groeien. Dus in die zin denk ik dat we daar toevallig een heleboel factoren samen hadden. Maar het belangrijkste element was dat dus de Vlaamse regering van
87 tot 99 effectief een mandaat gegeven had aan de bewoners om dus echt een draagvlak voor ieder project te creëren. En dat was de democratie in 1999. Dus het belangrijkste punt nog. Ja, in elk geval, het kwam niet van bovenaf, telkens moest er een advies zijn. Een paar keer hebben we dus ook een advocaat moeten raadplegen en bezwaren aangetekend, maar dat had dan positief effect. Bijvoorbeeld bij de Raad van State werd er dan een stappenplan uitgewerkt hoe de inspraak dan zou verlopen. Dat heeft dan jaren later ook nog dienst gedaan. Dus wanneer we dan tegen de stad ingingen, hebben we dan ook een paar keren dat een gunstige bocht kunnen geven. Ja, en dan eigenlijk ook de sfeer van sociale samenhang en sociale mix. Dat is ook een belangrijk aspect in Sint-Andries. Ik denk dat een heel goede zaak was dat we vanaf 1975 een buurtwerk hadden, die er ook voor zorgde, moet ik zeggen, dat er een plezante sfeer in de wijk was. Er was dan telkens ieder jaar een halfvaste stoel waar 400 mensen aan meededen, met allemaal plezante dingen. Maar telkens was er ook de kritische noot aanwezig. Dus dat de mensen heel bewust gemaakt werden dat wijkontwikkeling was, hoe sociale huisvesting en huisvesting beter kon georganiseerd worden. Het belang van kleine woonerven, de eerste woonerven en woonstraten hebben we in Sint-Andries gerealiseerd. Dus dat gedachtegoed van een leefbare stad was er aanwezig.